Nou, Annie Schreier heb ik hier gehad. Sharon Gesthuizen heb ik gehad. En ik heb met de VVD-juffrouw, ik ben even de naam kwijt, gesproken. Maar ja, ik heb heel veel politici hier gehad om de doorinvoudige reden dat iedereen, of iedereen is niet helemaal juist, maar ik toch veel tegenwerking kreeg van degenen die dit moesten beoordelen en die daar geen heil in zagen en er niet aan wilden. Zoiets hadden van, ja, waar, dat is allemaal zo simpel wat jij wilt, dat kan nooit functioneren, dus daar geloven we niet in. Nou, dan moest ik maar weer op een of andere manier druk uitoefenen en ja, Annie Schreier heeft me daar inderdaad super mee geholpen, maar die had dan toch wat meer overwicht dan ik, een simpel boer uit Geesten. Je moet zich zo voorstellen, wij blazen dus de vervuilde lucht die uit de stal komt, blazen wij onder dit filter, dat noemen wij de drukkamer. Dat gaat door een lattenbodem, die lattenbodem is ervoor om die lucht gelijkmatig te verdelen. Speciale constructie staat de snelheid uit die lucht te halen en dan gaat het door een drie dikke dubbele laag snippers en daar hebben we bepaalde enzymen in uitgezet en die enzymen die zijn zo gemaakt dat die dus de ammoniak als het ware opvreten, zeg maar, de stof verteren ze en die zetten ze om in natuureigen gassen als stikstof. En ja, dat is eigenlijk heel simpel, alleen je moet dan zorgen dat je het goed vochtig houdt, je moet de temperatuur goed hebben en de laagdikte moet goed zijn. Al die dingen komen erbij, maar dat kunnen we allemaal regelen met de stuureenheid die daarvoor hebben, die BAKU 6, hebben we daar speciaal voor ontwikkeld. En ja, dat kunnen we ook op afstand sturen en daardoor kunnen we dit resultaat ook halen, want anders dan lukt je dat niet. Nou, we hebben een voorlopige vergunning en daar, in die vergunning hebben ze ons een reductie toegekend van 50%. En dat is bij de gemeente niet voldoende. De gemeente eist minimaal 70%. Dus ik heb toen met RVO afgesproken, zeg van, nou, ik ben het er helemaal niet mee eens. Zo eigenwijs ben ik natuurlijk wel. Die 50% is flauwkul. We hebben rapporten uit Duitsland waar we veel en veel hoger komen. Maar hun wilden er niet aan, hadden er geen geloof in. Dus ik heb gezegd van, dan gaan we nu alle minuut metingen uitvoeren. En als we die meting klaar hebben, dan komen we terug. En dan gaan we aan tafel om te kijken of we die 50% die ons nu vergund is, om die op te schroeven naar 75-80%. En ik denk met deze resultaten, ja, dat ze daar niet onderweg kunnen. En dan kan ik eindelijk de weg op. Die enzymen, hebben die invloed op de gezondheid van de boer? Daar kan ik u een mooi verhaal van vertellen, want ik had toen ik de eerste keer die enzymen erop deed, had ik die aan de hand, want die dingen die plakken als de neten. En nu heb ik me door het oog gewreven en dat werd helemaal rood, dus ik was doodsbenauwd. Ik heb gelijk die boer, die enzymenleverancier gebeld, ik zeg hoe gevaarlijk is dit? Hij zegt, dat kun je wel opeten, er gebeurt niks. Hallo, hallo. Leuk dat jullie wat terugzeggen. Welkom bij het eerste inhoudelijke debat uit de serie Stemmingmakerij. De lokale omroep Almelo, de Almeloze Politiek en de Twentse Courant de Bansia houden een serie verkiezingsdebatten in aanloop naar de gemeenteraadsverkiezingen op 21 maart. We gaan praten over sport, binnenstad en zwembad. Dus naast mij staat Marcel Zielman, zit Marcel Zielman van het CDA en staat Lineke Bouwhuis... Bolhuis van de Minima-partij. Ik wou zeggen, ze zijn bijna even groot als Marcel zit. Ja, dat is wel goed, hè, Lineke? Anders is hij zo groot. Ja, precies. Blijven staan, anders... Marcel Zielman, lijsttrekker van het CDA. Dankjewel. Nou, ons verkiezingsprogramma is natuurlijk groter dan de punten die we hier in één minuut kunnen uitleggen. Ik zal de drie uitlichten. De CDA is een brede volkspartij, gaat uit van gespreide verantwoordelijkheid. Daar waar de burger, de inwoner, het zelf kan, het liefst het zelf doen. Maar op het moment dat dat niet kan, kan de overheid inhelpen, in dit geval de gemeente. Dat is ook op het gebied van schulden. Op het moment dat mensen schulden niet meer zelf kunnen, daar niet meer uit kunnen komen, willen wij als pilot voorstellen om de schulden over te nemen en daar aan te koppelen. Een programma waarbij ze leren om met geld om te gaan en niet meer in de schulden te komen. De Minima-partij. Wij gaan voor kansen voor iedereen die passen bij alle mogelijkheden, wensen en levensstijlen van de mensen bij ons in de stad. We de eerste de binnenstad hier klaar hebben en dan inderdaad compacter, vol met winkels. En dan gaan we kijken naar de woonboulevard, maar volgens mij ook woonboulevard is afgelopen race. Dat bestaat niet meer, dan moeten we een andere bestemming hiervoor vinden. Nou ja, miljoenen op tafel toveren. Kijk, we moeten heel realistisch zijn. In 2020 weten we met z'n allen het huidige zwembad met de voorziening zoals die nou is ingericht afgeschreven. Dus we zullen gewoon op dat moment moeten upgraden. De tijd waar we nou in leven voldoet niet meer aan de eis. En voor een stad van 73.000 inwoners moet je een binnen- en een buitenzwembad hebben. Met daarbij de mogelijkheden om natuurlijk ook schoolzwemmen te kunnen
realiseren daar. Dus wij zijn van mening dat je de financiële middelen moet zien te vinden om daar ook een keuze in te maken. Ga ik even naar Hans Buitenweg. Een nieuw zwembad voor Almelo. Moet dat er komen? Ja, dat lijkt me een hele goede zaak. Maar het begint natuurlijk met een visie. Waarom willen wij een zwembad? En dat gaat ook om volksgezondheid en om mensen gezond te houden in deze stad. Er komen steeds meer ouderen bij, 55-plussers. En mensen die graag ook een baantje willen trekken. Dat is nu echt wel lastig. Daarmee komt er ook een eind aan het debat van vanavond. Terwijl het hiernaast me nog even vrolijk verder gaat. Ja, blijf rustig staan hoor. Geen probleem. Alle lijsttrekkers die vanavond hier waren, bedankt voor hun bijdrage. De mensen die hebben geholpen, bedankt voor hun bijdrage. En we gaan verder debatteren op 8 februari en dan zie ik u graag terug. Fobbe de Lange, trainer van Sisu. Je hebt vanmorgen een training gegeven voor de Start to Run. Hoe ging dat? Nou, volgens mij ging dat voortreffelijk. Ik ben eigenlijk zeer tevreden over de vorderingen van een aantal van mijn atleten. Ze deden het eigenlijk beter dan ik zou verwachten van een start-to-run groep. Dus ik heb wel gemerkt dat een aantal niet voldoende spierkracht hebben her en der. En daar moeten we dus in de komende trainingen nog aan werken. Maar heel geleidelijk aan, met een geleidelijke opbouw. Maar één training in de week is niet voldoende. Hè. Ze moeten zelf ook eigenlijk nog 2 keer in de week, is misschien maar 20 minuten of zo, wat voor zichzelf doen. Dan ga je vooruit. Want als je met 1 keer in de week traint, dan ga je eigenlijk niet genoeg vooruit. Ik vond het nogal zwaar. Ja, dat kan ik me voorstellen van iemand die bijvoorbeeld niet hard loopt. Ja, ja. En dit was, ik heb zoveel mogelijk variatie erin gebracht. Maar er moet wel wat fysieke arbeid verricht worden. Check ze nu en dan even van, nou, is er al iemand die last heeft of zo? En hoe gaat het? En dat, op het eind hebben we nog een paar rondjes gelopen en toen bleef er al iemand achter. Hè? Dus dan merk je dus dat het toch wel wat zwaarder wordt. Hè? Vooral als de afstanden ietsje langer worden, dan moeten ze toch echt wat conditie opbouwen. Ik heb wel eens gehoord dat de geest meer wil dan het lichaam kan. Is dat risico hier nu ook niet aanwezig? Ja, sommige mensen die hebben moeite om hun grenzen te bewaken. Hè? En daar moet je dus als trainer wel een beetje alert op zijn. Dat ze niet te veel doen. Want ze zijn best enthousiast. Dat heb je denk ik wel gezien. Ja. En dan bestaat altijd gevaar dat je te veel gaat doen. Thank you.
Drie Wapenaar maakt sculpturen die gebaseerd zijn op wiskundige figuren. Die worden opgebouwd uit identieke onderdelen. De vele verstevigingen hebben toch niet kunnen voorkomen dat de handboeien, zoals het werk wel wordt genoemd, eens van hun plaats in het water zijn gerold. Welke andere vormen lijken ook mogelijk? Yeah!
Ik zie me helemaal niet meer.